Zachtjes. Wat is dat nou? Schaapje. Lekker schaapje drinken. Een schaapje drinken. Kom. Kom eens. Klein schaapje. Zachtjes bij zijn oren. Zachtjes. Zachtjes. Ja, dat is een paddenstoel. Oh, lekker. Oh nee, nee, nee. Dat is het enige wat bloeit hier in de tuin. Wat daar, schap? Zachtjes, Tissa. Niet gillen. Dan gaat hij je nadoen. Ah, zachtjes. Zachtjes hoor. Lief Tissa, hè? Niet lief, hè? Ik hou je niet meer, man. Ah, schaapje. Krullen. Hey. Hey. Oh, zachtjes. Hallo. Hallo.